Goed. Rolling keys. Ik wrijf in mijn handen, maar dat is meer omdat ik koude vingers heb en niet omdat ik zoveel zin heb om dit te vertellen. We hebben het al over gehad, hè? Zone signing keys en key signing keys. De key signing keys, de split die je daarvoor maakt, is eigenlijk altijd een overweging die operationeel is. De key signing key heeft over het algemeen de functie dat het het secure entry point is. En daarmee bedoelen we dat een externe partij, voor een externe partij is dat de eerste sleutel die ze gebruiken als ze je zone binnenkomen en een chain of trust bouwen. Huh? Dus je public key, het public part van je key signing key kan geconfigureerd zijn als trust anchor in de recursive name server, bijvoorbeeld bij de root. Of hij kan aan de parent gegeven zijn, zodat er een DS naar heen wijst. Maar als een validating name server dat boompje aan het aflopen is, dan komt hij eigenlijk altijd wel binnen via een KSK. Dat is een beetje het idee. Nou, dat betekent automatisch dat op het moment dat je dat ding wil vervangen, dat je een interactie moet hebben met een derde partij. Dat kan je parent zijn, die derde partij ken je goed. Daar heb je een zakelijke relatie mee. Maar dat kunnen ook trust anchors zijn. En trust anchors ken je misschien niet goed. Je weet niet wie jouw public key heeft geconfigureerd als trust anchor. Nou, dat maakt het al wat moeilijker. Het is dus verstandig, en dit is even een zijpaadje, dat als je sleutels gaat gebruiken, dat je ook van tevoren nadenkt over de mogelijkheid dat mensen jouw key als trust anchor gaan gebruiken. Bijvoorbeeld, als je DNSSEC in een enterprise neerzet, dan kan het zijn dat je de afhankelijke, externe afhankelijkheden wil minimaliseren. En zegt, in deze enterprise, Coca-Cola.com, ik neem het voorbeeld maar weer, tekenen we met een bepaalde key signing key, maar alle recursive name servers in de enterprise moeten altijd in staat zijn om Coca-Cola.com te valideren. Die moeten niet helemaal terug hoeven te gaan naar de root, maar die moeten en afhankelijkheid van het goed signen van de root van .com en het goed signen van .com naar de delegatie naar Coca-Cola.com. Nee, die validatie moet gewoon eigenlijk altijd werken. Dus dan kan de policy zijn dat er in de recursive name service van Coca-Cola.com, in de enterprise, Coca-Cola.com key signing key als trust anchor is gevalideerd, geconfigureerd. Ja? Nou, dat is dan je policy en daar moet je dan rekening mee houden als je dat ding vervangt. Een ander voorbeeld is top-level domein. Top-level domein Zweden heeft heel specifiek, omdat zij een top-level domein tekenden op het moment dat de root nog niet gesigned was, hebben ze gezegd, wij hebben een hele speciale policy over de manier waarop wij rollovers doen. En dat hebben ze gedocumenteerd en opgeschreven. Toen we bij RIPE-NCC dat gingen doen, jaren geleden, toen hebben we ook opgeschreven, dit is de manier waarop wij rollovers doen. Als jij ons trust anchor configureert, moet je hiervan op de hoogte zijn. En overigens, we kunnen die policy nog veranderen. Dus als je trust anchors configureert, zorg dat je aan een bepaalde lid bent van een bepaalde mailinglijst, waarop we dat soort policy veranderingen kunnen initiëren. En tussen twee haakjes, als we dat doen, dan hebben die berichten, die zijn getekend met een public key, met een PGP key. En je kunt dat bericht dan ook op een HTTPS webserver vinden. En dat deden we natuurlijk omdat je anders misschien social engineering attacks op die policy zou kunnen krijgen. Dus daar moet je allemaal over nadenken als je dat doet. .com is een ander voorbeeld. .com heeft gezegd, ja, de root is gesigned. Wij zeggen heel expliciet dat we geen policy gaan documenteren. En als mensen .com als een trust anchor configureren, dan
Ja, dan is het hun eigen schuld. Dat moeten ze vooral niet doen. Want wij kunnen elk moment dat we willen onze key signing key veranderen. En dat doen we dan snel en dat doen we op ons tempo. We gaan geen rekening houden met potentieel geconfigureerde key signing keys. Als je dat dus duidelijk communiceert, is er helemaal niks aan de hand. Want dan zijn de mensen die trust anchors configureren, ja, die schieten ze zichzelf in de voet. Denk daar dus over na, over je policies, want het hangt er af van hoe je je rollovers gaat doen op een gegeven moment. Als er mensen in het veld zijn, dan duurt het allemaal veel langer voordat bijvoorbeeld al die trust anchors geherconfigureerd zijn. Overigens is het zo dat DNS-sleutels in het protocol allemaal hetzelfde worden behandeld. Het is heel goed mogelijk om gewoon één sleutel te hebben en dat ding een ZSK te noemen en hem naar de parent te duwen. Als je één sleutel gebruikt, dan is mijn advies, zet dan altijd het KSK-bitje. Dan moet je wel je software forceren om de hele zone ermee te signen, maar dat KSK-bitje is een indicatie dat het een sleutel is waarmee je de zone binnenkomt. En dat je hem dan voor de rest van de zone gebruikt, dat is mooi. Maar dat Z-bitje, dat is echt een operationeel hulpmiddeltje. Het heeft voor het protocol helemaal niks te maken. En als er één sleutel is, als je één chain of trust kunt maken van al de mogelijke keuzes aan chain of trust, stel je voor je tekent met vier verschillende keys. Als er eentje valideert, is het goed. En je kunt je misschien voorstellen dat als je twee DS-records hebt, of je hebt drie keys of zo, dat er best wel veel verschillende mogelijkheden zijn. Maar de software die zoekt dat uit. En als er eentje klopt, dan gaat het goed. Dat is eigenlijk de policy die geïmplementeerd is. Nou, dit hebben we het over gehad. Hè. De voordelen is dat je die KSK, dus die heeft interactie nodig. Maar als je een ZSK rolt, dan kun je dat bijna instantaan doen. Want je hebt geen derde partij interactie. De KSK die tekent de ZSK. Als je die ZSK verandert en die KSK blijft gelijk, die trust anchors, die chains of trust, die worden allemaal vanaf de KSK opgebouwd. Dus als je de ZSK verandert en je zet daar een nieuwe in en je tekent die met de KSK, dan is er eigenlijk bijna geen externe interactie. Dan kun je gewoon vanuit je eigen tempo, je eigen manier, kun je dat doen. Nou, een reden waarom je dat bijvoorbeeld zou willen scheiden is dat de ZSK's op dynamic name servers staan. Dus die private keys die staan op disk, ergens online. Nou, dan wil je misschien een policy hebben dat je die zo af en toe verandert. Je wil misschien een policy hebben dat als de junior staff die machines bedient ontslagen wordt of ergens anders heen gaat, dat je die key verandert. Dat kan dan een security policy zijn binnen je bedrijf. En de KSK, dat ding dat hoef je niet zo vaak te gebruiken. Dus dat kun je bijvoorbeeld in een HSM in een kluis in Culpeper opbergen. Waar je één keer in een half jaar met 21 man naartoe gaat om dat ding er eens uit te halen. Ja. Is dit dan de reden waarom al die HSM-verders zoveel op de sec hameren? Is dit de reden waarom al die vendors zo op HSM's hameren? Laat ik zeggen, DNSSEC is inderdaad een interessante business opportunity voor HSM-vendors. Nee, dat klopt. De afweging die je zelf altijd zal moeten maken is, heb ik echt een HSM nodig? Zijn de... Hallo Bob. Hallo. Hey. Goedemorgen, sorry weer. Is de data die ik probeer te beveiligen echt zoveel waard dat ik er een HSM voor moet inzetten? Ik vind een van de beste manieren om over security na te denken is het economische model. En in wezen is de beste kreet die security voor mij vastpakt is: you don't have to outrun the bear, just the other guy. Ja? Als je met z'n tweeën ergens aan het rennen bent en er komt een beer achter je aan,
Dan hoef je niet sneller te rennen dan de beer, maar je moet wel sneller rennen dan die andere knaap. En als jij dus een service aanbiedt en je hebt een competitor, en die competitor die doet zonder DNSSEC en jij doet met DNSSEC, nou, dan gaat een bad guy natuurlijk, als DNS het zwakke punt is, het eerst bij je competitor langs. Als jij een mom-and-pop shop hebt en jij verkoopt lollies online, dan ben je waarschijnlijk minder belangrijk dan dat je een bank bent of een state actor of de belastingdienst. Dus voor de meeste entiteiten is een HSM waarschijnlijk overkill. Maar voor banken en voor Amazon.com en voor Bol.com, nou, ik neem aan dat ze hun SSL-keys ook in HSM's hebben zitten. Dat weet ik niet, dat vermoed ik. Nee, dat weet ik niet. Ik weet niet hoe. Weet je, het zijn risicoafwegingen. En het zijn kostenafwegingen, dat is economie. Maar er zijn redenen om dingen in een HSM te stoppen. Al is het alleen maar transparency redenen en comfort redenen. Dat hele Culpepper verhaal, die hele root ceremonie, ja, dat is transparantie, dat is trust bouwen. Dat ding hoeft natuurlijk niet in een HSM, dan kun je ook een USB-schijfje in die kluis gooien. Kan ook. Maar dan is het algemene vertrouwen wordt wat minder, want iedereen kan zo'n sleutel snel kopiëren. En dat kan in de HSM niet. Althans, dat wordt ons verteld. Hè? Ik heb die dingen niet gebouwd. Ik weet dat niet. Hoe dan ook. God, wat een zijstraat. Nou komt het probleem. We hebben het al even gehad toen we het over de DNS hadden, dat de DNS... misschien heb ik dat niet verteld. Loose coherency. Dat is een eigenschap van de DNS. Loose coherent betekent dat je in wezen de verandering in de DNS bijna instantaan propageren. Hè. Je weet, wat je erin stopt, komt eruit. Ik hoor jou ooit zeggen, wat je erin stopt, komt er ooit weer uit. En dat is nou precies waar het om gaat, dat woordje ooit. Het is namelijk zo dat wat je erin stopt er niet direct aan de andere kant uitkomt. Niet direct bij clients uitkomt. Er zit caches zijn er in het spel. Loose coherent betekent dat wat je erin stopt komt er op een gegeven moment uit. En als het er niet uitkomt zoals je denkt dat het eruit zou komen, kun je in ieder geval verklaren aan de hand van eigenschappen van caching en dergelijke, waarom de verschillen plaatsvinden. Nou, die loose coherentie, daar moet je rekening mee houden. Die DNS caches die zijn belangrijk. Als je nieuwe informatie in de DNS stopt, dan duurt het een tijd voordat het aan de andere kant uitkomt. Dat is lastig. Want als je nu data krijgt die getekend is, en je hebt een en dat zit in de cache, en dat wil je valideren met een DNS key, die je direct van een authoritative server afhaalt, dan moet dat wel redelijk consistent zijn. De sleutels waarmee je valideert, moeten beschikbaar zijn. De sleutels waarmee je wil valideren van data die in een cache zit, die moeten wel beschikbaar zijn. Op het moment dat data met een bepaalde RS zich nog in een cache leeft. Je kunt niet zomaar zeggen, ik verander de sleutels. Ik zet een nieuwe sleutel neer, een nieuwe publieke sleutel. Want de publieke sleutel die nodig is voor de data die nog ergens in een cache leeft, om die te valideren, dat is de oude. En die moet je ook nog hebben. Die moet je ook nog beschikbaar krijgen. Dat geldt ook andersom. Als je een DNS-key in een cache hebt, een oude DNS-key, en je krijgt data die gemaakt is met een nieuw key pair, gesigned is met een nieuw key pair, ja, dan moet je wel op een of andere manier dat nieuwe key pair kunnen valideren. Dus dat is een beetje lastig. Je moet daar een weg in vinden. Je moet of de oude sleutels beschikbaar maken, of je moet de oude SIGs beschikbaar houden.
tijdens een periode van een rollover. Nou, even inzoomen op die timing properties in de DNS. Dit is een plaatje wat je een beetje gevoel zou moeten geven voor worst case. Ik heb hier een authoritative master en op t is 0 heb ik een stukje data. Dat wordt vervangen door een nieuw stukje data. Oud stukje data wordt door een nieuw stukje data vervangen. Een authoritative slave haalt die data op van een authoritative master. De timing waarop dat gebeurt is bepaald door de parameters in het SOA record. Ik weet niet of jullie dat weten, er staan een aantal getallen in. Het eerste getalletje is de cycle waarmee een slave teruggaat naar de master. Het tweede getalletje is als je teruggaat naar de master en je kunt niet naar die master toe, je kunt iets ophalen omdat het ding offline is, dan ga je het vaker proberen. Dus het cycle waarmee je het vaker probeert. En dan is er een expiration timer en die zegt van, als je nou heel vaak hebt geprobeerd voor de expiration timer lang en het is je nog steeds niet gelukt, dan schakel je uit. Dan zeg je, ik doe niet meer mee. Ik surf dat ding niet. Nou, in normale operatie heb je dus hoe heet die eerste nou? Het is niet de retry, het is de refresh. Een refresh parameter die zegt hoe vaak die authoritative slave langskomt. En in echte moderne setups stuurt de authoritative master, als er een verandering is, natuurlijk een notify naar de authoritative slave. En pakt die authoritative slave door middel van een incremental zone update de verandering op. Dus heel waarschijnlijk ligt de tijd waarbij de verandering van de authoritative master overgaat naar de authoritative slave, die is waarschijnlijk een kleine delta. Maar daar kun je niet echt op rekenen altijd. Daarvoor moet je setup gewoon draaien, contact hebben met alle authoritative masters. Dus daar zit wat slack in. Maar in ieder geval kun je tenminste zien dat die data overgegaan is. Want je weet waar je authoritative masters staan. Hoe dan ook, laten we even veronderstellen dat daar een bepaalde tijd tussen zit waarvan de authoritative master de nieuwe data heeft gepubliceerd en waarbij de authoritative slave die data oppakt. Dat is tijd T2. Ergens in die tijd kan er een caching name server zijn die vraagt om data. En die caching name server die vraagt dat toevallig aan een authoritative slave. Want die heeft er een paar om te kiezen. Dus hij kiest de authoritative slave. Dat ding staat dichtbij. Of die komt random op. Dit ding krijgt dus de oude text record in zijn cache. En dit blijft daar zitten. De TTL lang. En pas als die TTL expired is, dan zal de cache van alle nieuwe servers en nieuwe text record kunnen krijgen. Dus de tijd die het duurt voor oude informatie uit de caches te verdwijnen, is in ieder geval de TTL. Plus de tijd die het neemt om de informatie te verdelen over al je authoritative servers. Ervan uitgaande dat je je serverpark goed hebt ingericht, kun je ervan uitgaan dat deze tijd heel klein is. Ja, orde minuut, zeg maar. Hangt de. Ja, is klein. En bovendien kun je het controleren. Je kunt controleren of al je authoritative servers bepaalde informatie hebben overgenomen. En vanaf dat moment ga je die TTL stellen. Je weet ook wat de TTL's waren die in je zone staan. Nou, dat is de basis van het verhaal. Nou zijn er verschillende manieren om ervoor te zorgen dat als je een stukje data in een cache hebt en dat wil je valideren, dat ook gaat lukken.
Je kunt van tevoren signatures publiceren en je kunt van tevoren dubbele... Wat je namelijk moet doen is steeds zorgen dat een oude en een nieuwe te combineren is. Dat betekent dat je of van de SIGs een oude en een nieuwe moet publiceren. Dan kun je bijna atomeer van de ene public key naar de andere public key lopen. Of je moet ervoor zorgen dat je twee keys publiceert. En dan kun je atomeer springen van de ene signature naar de andere signature. Dat is de keuze. Nou, als je zegt ik wil de dubbele signatures publiceren, dan wordt je zone in plaats van 4 keer zo groot, wordt die 8 keer zo groot. Want dat is allemaal extra data. Hè? Al die signatures zijn steeds twee signatures in je zone. Dus dat wil je eigenlijk niet. Dus als je de zone, als je je zone signing key rollovert, dan wil je eigenlijk van tevoren de nieuwe public key publiceren. Zodat je de tijd neemt dat die nieuwe public key samen met de oude public key de caches in kan bewegen. En op het moment dat er alle caches die nieuwe en die oude public key in hun geheugen hebben, dan kun je zeggen, oké, ga nu signen met de andere key en verander nu alle signatures. Atomeer. Nou, dat doe je door eerst een nieuwe key te introduceren, een nieuwe DNS key. Je genereert een key pair. Je publiceert de DNS key. Dus je hebt nu twee DNS keys, twee zone signing keys in je keyset. Twee zone signing keys en een key signing key. En met die nieuw gegenereerde key, daar publiceer je mee, maar daar doe je verder niks mee. Je tekent er niet mee. Dus je hebt een published key en je hebt een active key. De oude zone signing key die tekent alle data. En de nieuwe zone signing key, die staat er gewoon bij, voor de lol. Zodat hij de kans heeft om al die caches in te gaan bewegen. Maar het alternatief is dat je twee signatures creëert, maar ja, dat geeft groei. Ja. Is er onderzoek naar gedaan en dan gaat het over de grootte. Als je een boodschap met twee PGP-keys signed, dan wordt die niet zoveel groter, zeg je. Ja. De eigenschap van de DNS is dat de messages over het algemeen vrij klein zijn. Ja, de address records is 32 bit aan informatie. Een signature over dat address record, dat is, nou ja... een K. Ja. Huh? En als je dan twee signatures maakt, dan is het 2K en dan valt de originele data valt bijna niet. Ja. Huh? PGP is anders dan mijn boodschap. Ja, boodschappen zijn lang. Er zit een JPEG-je in. Nou ja, goed, published en active. Nou, daar is taal voor. Je hebt generated, published, ready, active, retired, dead en removed. Dat zijn termen die we gebruiken. En die zie je wel terug in software. Dat zijn de gedefinieerde termen. Maar je ziet ze nog niet heel erg veel. Het is waarschijnlijk makkelijker om eens te kijken hoe dat er gewoon uitziet in een tabelletje. En ik heb hier ook direct bijgezet hoe je, als je met de hand tekent, welke commando's je moet intypen met DNSSEC keygen. Ja? Nou, dit is de situatie waarmee we beginnen. We hebben een KSK en een ZSK. Die zijn gepubliceerd. Dat zijn de dingen die gepubliceerd zijn. En die KSK en die ZSK die hebben een signature gemaakt met een KSK en een signature gemaakt met de ZSK. De situatie waar we uit willen komen is dat we de KSK nog steeds dezelfde hebben en dat ZSK, dat is nu nummer 2 geworden. We hebben een signature over de data. En hier zeg ik zone data, dus alle andere data in de zone, die is hier gesigned met ZSK 1 en die is hier gesigned met ZSK 2. Dus we willen van hier naar daar. Nou, hoe doen we dat?
We genereren dus eerst een tweede zoon signing key. Die hebben we hier gecreëerd. Dat doen we met DynaSec KeyGen, hè, als we dat in Bind zouden willen doen. Dat ding dat publiceren we hier. We schrijven nauwkeurig de key tag op, al het nummertjes. Hè, dat notebookje wat jullie gisteren al zijn begonnen. Daar staan nu ineens 3 entries. Je zet de datum erbij waarbij dat ding gepubliceerd is. En je schrijft ook op hoe groot de TTL over deze keyset is. Over deze keyset. Maar dat publiceren, is dat gewoon onderaan de zonnefile plakken? Ja, hij is included. Ja, precies. Ja. Gewoon in je zone stoppen. Dan moet je wachten totdat de informatie KSK ZSK met deze signatures, dat die uit de caches is verdwenen. Dus je moet in ieder geval de TTL van die zone signing key, van die keyset moet je wachten, van die DNS key RR set moet je wachten, voordat je er zeker van kunt zijn dat deze informatie is veranderd door deze informatie. Dus in ieder geval de TTL van dat record. In ieder geval de TTL van de DNS key RR set. Nou, dat duurt een tijdje, een week misschien, een paar dagen. Als dat gedaan is, dan kun je zeggen, oké, ik ga mijn zone nu op een andere manier signen. Namelijk, ik creëer alleen signatures met signature ZSK2. In deze tijd moet je nog altijd het signen met ZSK1. Dus je gebruikt het hele tijd hetzelfde commando. Je signt je zone met de KSK, dat doe je met een K, example.com en hier zet je ZSK1. Even, als je dat met je hand doet, met Bind, moet je wel even opletten dat Bind geen vreemde dingen voor je doet en het allemaal automatisch invult. Maar zo werkt het. Dat is wat je in moet typen. Op dit moment zeg je dan, oké, nou kan ik met de andere key gaan signen. Nu vindt er een ander proces plaats. En dat is dat er in de DNS ergens in een cache zonedata kan leven, zeg een SOA record of iets dergelijks, met een signature gemaakt met ZSK1. Voordat je ZSK1 public key weghaalt, moet je dus wachten tot deze data echt uit de cache is verdwenen. Want als je die ZSK weghaalt en dit zit nog in de cache, kan dat niet meer gevalideerd worden. Dat gaat mis. Wat is nou de TTL die je moet wachten? Je neemt de maximale TTL in je zone. Want dat is de data waarmee het gewoon langs duurt voordat het eruit is. Als alle TTL's 100 seconden zijn, 100 seconden wachten, klaar. Als alle TTL's een week zijn, een week wachten. Als er een paar 100 seconden zijn en een paar een week wachten. En als je dat gedaan hebt, dan haal je de ZSK weg uit je zone, ZSK1, en dan kun je weer verder. Vraag. Even voor het begrip, strikt genomen zou de TTL van de RR-SIG voldoende zijn, hè? De TTL, strikt genomen is de TTL van de RR-SIG voldoende, is de vraag. Doe ik weer even voor de microfoon. De TTL van de RR-SIG is even groot als de data die gesigned wordt. Dus als jij een TTL hebt staan over een text record van 4 dagen, dan is het zo dat de RR-SIG ook een TTL van 4 dagen heeft. Je kunt hier wel mee spelen door te zeggen, ik wil er zeker van zijn dat al die meuk verwijderd is over 4 dagen door je signature expiration tijd daarop af te kappen. Maar dat is bijna spelen met vuur. Maar dat kan. Ja, je kunt je signature expiration tijd zeggen, nou, ik wil zeker weten dat dit over 4 dagen weg is. Ik zet dat ding op 4 dagen. Veronderstellingen zijn dat TTL's allemaal gehonoreerd worden. Hè?
En het kan zijn dat als je een hele korte TTL hebt, dat dat misgaat. En als je een hele lange TTL hebt, dat die korter wordt afgekapt. Maar dat is niet zo'n probleem. Hè, Unbound neemt altijd een maximale TTL van 24 uur. Dat is omdat er, als er eens een keer iets fout is, dat in ieder geval refresht. En dat mensen niet per ongeluk in dit soort problemen komen. En dat doen we met Unbound om een beetje resiliency te geven aan het internet. Het is natuurlijk zo dat als je dit in een flow doet, dan op het moment dat je ZSK1 weghaalt, publiceer je natuurlijk direct ZSK3. Die, waar je niet mee tekent, die laat je er een paar weken in zitten. Dus je publiceert eigenlijk altijd twee keys. Een active key en een published key. En af en toe veranderen ze van rol en zet je er een nieuwe bij. En zo hou je mooi in flow. Dat is ook slim, want als je dan heel snel een rollover wil doen, dan kan dat altijd. Kun je altijd zeggen, nu wil ik rollen. Als die ZSK2 er al een tijd in zit, kun je altijd hoppatee, over. Nou, het is even. Je kunt dit natuurlijk ook doen door twee SIGs te publiceren. Maar dat is even een oefening voor de gebruiker, zullen we maar zeggen. Goed. Nou, dat is dat. Dit is hopelijk duidelijk. Bob, je hebt een vraag. Ja, het is een beetje met de TTL's van de records. Ja, de TTL van de records. Ja. En de TTL van de SIG is kort. De TTL van de SIG is altijd hetzelfde als de TTL van de record. Ja? Altijd hetzelfde van de TTL van de record. Als de signature een expiration date heeft, en die vindt binnen de TTL plaats, zeggen de TTL is een week en de signature expiration date is over 2 dagen van nu, dan wordt de TTL van het record, van de data, zowel van de SIG, wordt afgekapt over 2 dagen. Ja? Zie je dat ook in de zone, als je informatie opvraagt, wordt je dan ook korter gemaakt? Als je kijkt naar de cache, dan zou je terug moeten zien in de cache dat die TTL onder dat record voor de expiration date eruit wordt gegooid. Dus in theorie is het mogelijk dat de TTL die gepubliceerd is, anders is dan wat je in een zone file ziet? Nee, het is niet de zone file die je doet. In theorie is het mogelijk dat de zone file andere informatie bevat dan. Nee, dat is niet het geval. De zone file weet namelijk niks van tijd. De zone file weet niet hoe laat het is. De validator is de enige entiteit die weet hoe laat het is. Ja? Ja. Nee, dat hoeft niet per se. De vraag was, kun je aanzien komen dat je parent een rollover gaat doen. Dat hoeft niet per se, want wat de meeste mensen doen is, die hebben een resign cycle en de signature expiration datum die blijft gewoon 30 dagen en daar ga je niet mee spelen. Dat moet je niet willen. Je kunt dat wel, dat was eigenlijk het antwoord op jouw vraag. Hè. Je kunt wel die TTL forceren, maar dat moet je niet willen. Dat iemand anders die boven jou ziet, die dat wel doet. Je bedoelt je parent. Nee, dat is niet de manier waarop er in de praktijk gesigned wordt. Het zou wel kunnen, inderdaad. Dat mensen zeggen, nou, wij zetten een echte keiharde expiration date, zodat we dit forceren. Maar dat is niet de manier waarop het gebeurt. Er wordt echt eigenlijk alleen maar gekeken naar de TTL-eigenschappen. Dat is wel een lastig verhaal, hoor. KSK-rollovers. Nou, nog veel lastiger, want hier, kijk, bij die signature-vervanging, dat heb je gewoon helemaal zelf in de hand. Maar als jij een DS naar je parent stuurt, hè, je stuurt het naar onze amanuensis Willem, dan ligt het maar helemaal aan wanneer hij zegt make. En wanneer hij zegt, ik trust die key.
En wanneer hij beslist om zijn zoon opnieuw te signen en de dingen te includen. Dus dat heb je niet in de hand. Je parent heb je niet in de hand. Het zijn misschien wel service level agreements en dat soort dingen, maar kun je niet. Je hebt het niet in de hand. Dus wat je moet doen is, je moet dit anders aanpakken. In dit geval zorg je ervoor dat je de twee KSK's, alle twee kunt gebruiken. Dat er twee KSK's zijn waar de DS heen kan wijzen. Nou, hier heb je de situatie waar we mee beginnen. Alweer een KSK en een zone signing key. De zone signing key, daar gaan we niet mee spelen. Die blijft constant. Dus de zone data, dat blijft ook constant. Daar wordt niet mee gespeeld. De situatie waar we heen willen is, we hebben KSK 1 en we willen naar KSK 2. En aan het einde heeft een parent die wijst met zijn DS naar KSK 1 en aan het einde wijst de parent met DS 2 naar KSK 2. Dat is wat we willen. Nou, hoe gaan we dat doen? We creëren op een gegeven moment een nieuwe sleutel. KSK 2. Ik denk even vooruit en ben even een detail kwijt, maar misschien kom ik daar wel weer op. We genereren een nieuwe sleutel en beginnen direct te tekenen met die nieuwe sleutel. We tekenen direct de KSK met de nieuwe sleutel. De hele keyset, sorry. De hele DNS keyset. Alle keys die teken je met de nieuwe sleutel. Hè. De hele DNS key RR set wordt getekend. Dus we introduceren een nieuwe KSK. En we gebruiken de oude KSK en de nieuwe KSK om de DNS key RR set te tekenen. Dus we genereren twee signatures over de KSK. Eentje gemaakt met KSK 1, eentje gemaakt met KSK 2 en de eentje met de ZSK die staat er voor spek en bonen bij. Ja? Vanaf dat moment kun je de KSK naar je parent sturen. En is de beer los. Ja? Zolang DS1 in de caches zit, wil je ervoor zorgen dat er een trusted path is van DS1 naar KSK1. Ja? Nou, de beer is los, dus ergens in dit interval. En ik heb het nu willekeurig in het midden getekend, maar dat kan ook die kant op liggen. Zegt de parent, ik ga over. Ik wijs met DS1, in plaats van DS1 wijs ik naar DS2. Dan moet je ervoor zorgen dat die oude KSK nog zo lang in de cache blijft, als dat die DS1 nog ergens in, of zo lang beschikbaar blijft, als dat die oude DS1 nog ergens in een cache kan leven. Dus je moet weten wat je parental DS record doet, hoe lang de TTL daarop is. En zolang als die nog in een cache kan zitten, moet je zorgen dat KSK 1 en signatures gemaakt met KSK 1 nog beschikbaar zijn. Dus dat is at least je TTL van de DS record. Die heb je zelf niet in de hand. Nee. Die heb je zelf niet in de hand. Ja, nou, ligt, denk ik, er zijn wel registries waarop je dat aan kan geven. Er zijn ook argumenten waarop je kunt zeggen, misschien is een kortere TTL en een kortere DNSSEC signing interval, dat geeft je bescherming van je parent. Wat een businessmodel zou kunnen zijn. Dus het is niet gezegd dat je dat nooit in de hand zult hebben, maar ik weet op dit moment niet van partijen die dat toestaan je dat sturen, zeg maar.
even het verhaal afmaken. En dan kom ik weer even terug op die, die tijden. Je moet dus wachten tot die DS uit de caches is verdwenen. En als dat zover is, dan kun je die oude KSK1 stoppen met gebruiken. Dus, het is dus eigenlijk redelijk eenvoudig. Nieuwe key met twee dingen signen, met twee KSK's signen. Dat doe je met twee keer de min K vlag op te geven. En op het moment dat je zeker weet dat die DS vervangen is in alle distant caches door DS2, dan kun je los. Goed, in mijn antwoord op de vraag daarnet zei ik al even, ja, de bescherming van je parent. Denk erom, er is geen revocation in DNSSEC. Zolang er ergens nog een valide chain of trust is, dan kan wel al die data uit de DNS gemigreerd zijn door korte TTL's. Dat verlaagt het risico. Maar heb je nog altijd kans op een replay attack van oude data. Dus als je key gecompromised is, als iemand hier wegloopt met mijn key, dan om echt er zeker van te zijn dat mijn key niet meer gebruikt kan worden in geen enkele attack, en dat is een ander argument dan wachten tot de TTL's allemaal expired zijn, maar het gaat echt over hoe lang kan een key in alle vormen van een attack gebruikt worden, moet ik er zeker van zijn dat de DS1, de signature daarvan, expired is. Ja, want zolang er een signature ergens rondzweeft over DS1 die nog geldig is, kan dat gebruikt worden in een replay attack of een server of een routing attack, weet ik veel wat. Dan kan het helemaal uit de caches verdwenen zijn op publieke internet, maar het kan in theorie nog steeds gebruikt worden. Dus wil je echt zeker weten dat als je KSK gecompromised is, dat je de window of attack kort wordt, dan moet je overleggen met je parent en zeggen, ik wil graag een hele korte resigning time. Ik wil een resigning time van een dag of van een uur. Dat is operationeel heel duur voor je parent en ook heel risicovol, want als de signer breekt en ze kunnen niet meer resignen, ga je op zwart. Ja? Maar de signing interval, de validity interval van de signature van de parent, is de enige bescherming die jij hebt tegen key compromises van je KSK. Nou, we zitten hier al heel ver in outrunning the bear and the other guy. Ja, jij zegt nee, maar jij werkt voor een ander type organisatie. Dus, daar moet je dus rekening mee houden. Of daar kun je rekening mee houden. Dat kun je afkaatsen met je parent. Hè? Hetzelfde argument geldt voor hoe snel je die KSK kunt veranderen in trust anchors. Als je in trust anchors geconfigureerd zijn. Wat zijn de kosten van denial of service als het misgaat? Versus wat zijn de risico's dat zo'n key in een replay attack of zo gebruikt wordt? He, degene die de key gecompromised heeft, die ook echt kan inzetten. Wat zijn risicoafwegingen? En ik denk dat het belangrijk is dat als je echt heel serieus met een heel hoog security niveau gaat nadenken over DNSSEC, dan moet je van tevoren opschrijven wat je doet in het geval van key compromise. En het kan zijn dat je zegt van, ik doe gewoon een regular rollover. Want de kans dat een gecompromised key gebruikt wordt voor een DNS attack, dat moet dan heel erg pointed zijn. Hè? Het is toch nog wel. Je moet nog steeds een cache poisonen of een routing vector. En als ik mijn KSK wil terugtrekken, dan ga ik voor het hele internet op zwart. En als ik een gewone rollover doe, dan is er wel een hele kleine groep die risico loopt met mijn KSK. Nou, wat zijn de risico's? Hoe duur is dat voor mij? Wat zijn de risico's als de hele boel op zwart gaat? Hoe duur is dat voor mij? Het zijn gewoon, dat zijn je security afweging. Daarvoor heb je risk managers. Zou het dan niet een handig idee zijn om eigenlijk continu in die transitiefase te verkeren? Dat je op elk moment over kan gaan.
Dat is voor de zetters, kun je continu in een transitiefase verkeren, zodat je altijd over kan gaan. Ja, dat tussen in de praktijk zet je hier dus inderdaad... Dan heb je twee signatures op je key zetten, dan wordt die wat groter. En dat zeker als je dan ook nog een zone signing key rollover doet in tegelijkertijd, dan heb je ineens wel een heel groot pakket. En dat, je wilt toch ook een klein beetje minimaliseren als dat even kan. Maar ja, nee, dat is absoluut een mogelijkheid om te doen. Dat is een policy die je kunt hanteren. Het constant ervoor zorgen dat je een extra zone signing key hebt gepubliceerd en dat je altijd tekent met twee keys. Je kunt in theorie, als je een publieke key hebt, kun je natuurlijk crypto-analyse gaan doen. Dus het van tevoren publiceren van een publieke key kan ook een risico zijn. Ja, ligt eraan hoe paranoïde je bent en hoe belangrijk je sleutel is. Ik kijk even naar de cryptograaf, want ik ga niet hier een antwoord op geven. dit is een beetje buiten mijn expertise. Crypto-analyse is buiten mijn expertisegebied. Weet je, in de meeste organisaties is dit geen issue. Dit is voor de root natuurlijk ongelooflijk belangrijk. Voor een TLD is dit ook belangrijk. Voor een bank kan dit belangrijk zijn. Maar ja, de banken doen nu geen DNSSEC, want ze vinden het niet belangrijk. Ze hebben andere hete hangijzers. Publieke sleutel is wel een klein beetje bloedig om publiek te zijn. Wat zeg je? Ja, om publiek te zijn. Maar je kunt daar toch crypto-analyse op toepassen. Als je een publieke sleutel hebt, kun je toch... Ja, maar als je denkt dat op jouw publieke sleutel crypto-analyse mogelijk is, dan moet je misschien een grotere... Een grotere sleutel hebben, ja, dat is waar. Ja. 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 Nee, dat is in wezen het goede punt. Eigenlijk is ook de als je het goed doet, hè, als je gewoon normale sleutelgroottes neemt, en dat is toch altijd een beetje luisteren naar de vertrouwde wizard, zullen we maar zeggen. er wordt wel veel over geroepen, maar de vertrouwde, een beetje normale sleutelgrootte, dan zijn de enige redenen om sleutels te rollen, zijn operationeel. Brute force. Ja. Dat is wat Lenstra net gedaan heeft. Hè? In wezen. Maar net op een andere manier. Maar, ja, slimme manier. Overigens, dit staat allemaal gepubliceerd in RFC 4641. Nu is het zo dat op het moment dat je een RFC gepubliceerd hebt, kun je er niks meer aan veranderen. Geen bit. En op het laatste moment van de publicatie, het proces heet Auth 48, waarin de auteurs nog één keer gevraagd wordt om het document door te spitten op problemen, is er een tab weggevallen in de tabellen. Je moet weten dat voor RFC's er errata te vinden zijn. Die staan in de rfceditor.org errata database. Daar staat deze ook netjes bij. Maar de meeste mensen weten dat niet. En de erratum bestaat hieruit dat deze tab weggevallen is. En dat is natuurlijk wel een hele lastige. Huh? Datzelfde is in, uh, in,
is hier gebeurd? Heel vervelend. Overigens, RC 4641 is nu, wordt geüpdate. We zijn bijna klaar met dat proces. Die draft die heet draft ITF. Dat is een streepje. DNS op. RFC 4641 bis. En dat is een wat geüpdate versie die wat meer focust op de redenen voor key rollover dat die operationeel zijn. Als je hier op googelt vind je het wel. Het staat ook op ITF. Via de ITF kun je het vinden. Goed, nu hebben we even tellen. We hebben twee key signing keys, we hebben twee zone signing keys, we hebben iets op standby staan, we gebruiken iets, we hebben nog wat reserve keys rondhangen. Dus voor één zone hebben we in ieder geval 5 tot 10 sleutels. Ja? Nou, een beetje sterveling opereert een zone of 10. En ben je echt serieus bezig, dan heb je 10.000 zones. Dat wordt een beetje een hoofdpijn. Dat, om het maar even zo te zeggen. Ja? Hoe pak je dat aan? Nou, er is maar één antwoord voor en dat is tooling. Nog even naar de tooling komen we zo meteen op. Nog even terug naar je KSK. En als dat ding een trust anchor is. Nou, de vraag is natuurlijk, weet je dat? Als je er gewoon expliciet bij zet en zegt van, configureer mijn ding nooit als trust anchor, dan heb je veel kans. Maar in enterprises kan het zo zijn dat je dat niet hebt. Nou, hoe doe je rollovers? Daar zijn verschillende methodieken voor. Je kunt het natuurlijk gewoon out of band doen of semi-out of band met OS-updates, dat soort zaken. Je kunt het met configuratiemanagement door je enterprise heen drukken. Dat soort dingen kun je doen. Maar om het globaal op te lossen, zonder dat we out of band mechanismes hebben, is er een systeem bedacht dat heet RFC 5011. En als je terugkijkt in de Verifier Unbound configuratie, daar zie je ergens commentaar staan. Hè. Gisteren hebben we op de server hebben we even gekeken naar de Unbound configuratie, waar dat Trust Anchor zit. Dus Trust Anchor faaltje wordt gezet. Daar staat ergens daarboven staat ook 5011, RFC 5011. Dat is een methode om in het geval van een trust anchor rollover, om die rollover te kunnen volgen. Ja, dat gaat overigens uit van een bestaande vertrouwensrelatie en het gaat ervan uit dat die vertrouwensrelatie niet gebroken is, maar doet het wel heel erg rustig aan, zodat als er een probleem is, je 30 dagen hebt om dat goed over de wereld uit te gooien en te zeggen, er gaat hier iets echt goed mis. Stop al je trust anchor rollovers. Dat is een beetje het idee. Nou, wat doet 5011? Dat zeg ik net allemaal. Je trust anchor maintenance is gebaseerd op bestaande trustrelatie. Dus ik heb een publieke key voor de root, die heb ik geconfigureerd. En die gebruik ik om in de DNS te kijken of er een nieuwe key is. Nou, als er een nieuwe key is, dan accepteer ik die. Nou, prima, die sla ik op. En ik ga die niet direct gebruiken als nieuw trust anchor. Daar beginnen we niet aan. Dat doe ik niet. Maar ik zet hem neer en ik start een timer. Die timer is 30 dagen. In de volgende 30 dagen, elke keer als ik terugga naar de root, in dit geval de root of dat ding wat je zelf hebt geconfigureerd, dat doet niet zo toe. Elke keer in die 30 dagen dat ik naar die sleutel toe ga, dat ik naar die zone toe ga en ik krijg een DNS key asset voor me kiezen, moet die nieuwe sleutel er nog in zitten.
Dus als je onder attack bent, of als er een compromise is, moet die compromise 30 dagen duren voordat de bad guy, zeg maar, de nieuwe key geaccepteerd krijgt. Als de keyplossing weg is, uit de DNS key asset, dan haal jij hem ook weg. Die 30 dagen opnieuw in. Dus je moet een consistent beeld hebben van 30 dagen. Op het moment dat die 30 dagen om zijn, begin je die nieuwe key te vertrouwen. En dan is er een retire bitje wat gezet kan worden op de oude key, waardoor je aangeeft, haal hem maar weg. Dat is een van de bitjes in het vlagfield, waar we ook aangeven of een key een key signing key is. Het andere vlaggetje is het retire vlaggetje, wat dan gezet wordt. Nou, even omdat het wat zo in woorden natuurlijk een beetje abstract is, even een plaatje. Er zijn een paar timers hier involved, zullen we maar zeggen. Dit is de zone owner. De zone owner heeft sleutel A gepubliceerd en hij wil over naar sleutel B in de verre toekomst. Nou, wat doet hij? Hij introduceert in zijn keyset een tweede key. Een tweede key signing key. Die key signing key, dit is een resolver, ergens op het publieke internet of ergens in je enterprise. En die kijkt de hele tijd naar je zone. En dat doet hij met een active refresh timer. Dat is een timertje dat definieert hoe vaak je moet terugkomen. Moet je eerlijk zeggen, ik weet niet uit mijn hoofd wat de tijdschaal is. Ik geloof de orde dag of dagen. Maar je gaat af en toe terug. En op een gegeven moment zie je een nieuwe key. Op het moment dat je die nieuwe keys ziet, dan neem je hem op en dan zet je hem ergens hou je die vast. En dan hou je state bij over die key. Dat doe je voor 30 dagen. Hier begint je hold down timer. En als je steeds na je refresh tijd die tweede key nog hebt gezien, en dat is goed, dan zeg je oké, B is klaarblijkelijk netjes geïntroduceerd. We hebben tijd gehad om problemen op te lossen als die er waren. Ik ga dat ding nu ook vertrouwen. En op dat moment zul je dus een trust path wat begint met B, ook vertrouwen. Dat is nu ook een trustanker. Nu heb je twee trustankers. Eentje dat met key A begint en eentje die met key B begint. Nou, zo'n owner gaat een hele tijd door. Hè. Er zitten nog een aantal active refresh, want er zijn een heleboel partijen die dit stukje moeten oppikken. Ik denk dat het in de praktijk een groot aantal dagen gaat duren. Meer dan 30 dagen in ieder geval. Je begrijpt, het moet in ieder geval een active refresh en 30 dagen duren. Dat is de minimale tijd die zo'n proces mag plaatsvinden. Maar je wil het natuurlijk langer. En als zo'n owner zet je dan het revoke bitje op deze key. Dat betekent dat hij helemaal van identiteit verandert. Hij ziet er anders uit. Maar de implementaties die dit begrijpen, die zien, het is revoke is gezet. We kunnen hem uit de trust anchor configuratie wegzetten. Goed. Dat is heel mooi. Er wordt nu over gesproken of de root dit eens een keer moet gaan doen. Men is doodsbenauwd om het te gaan doen. Maar ja, als je het niet doet, dan weet je zeker dat er een aantal partijen zijn die dit nooit gaan implementeren. En dan kun je nooit een rol over doen. Wat zeg je? Ja, nou weet je, dat is waar. Maar aan de andere kant wil je niet dat Comcast voor alle TLD's op zwart gaat die gesigned zijn. Ik noem maar wat. Dat is een discussie die vindt plaats op fora, open fora. Er worden nu rapporten over geschreven door de Root Server Advisory Committee en de Security Advisory Committee, als ik me niet vergis. Dat zijn ICANN bodies. En er zijn heel veel breinen die daar nu over nadenken of je dit nou echt wil en moet gaan doen. Hoe dan ook, er is wel een probleem hier. Trouwens, als je unbound zeg maar hebt, dan wordt dat trust anchor in een filetje bijgehouden. Er wordt een faaltje gecreëerd waar een trust anchor neergezet wordt met allemaal tijdparameters, wanneer de laatste active refresh is geweest en dat soort dingen. Zodat als je even uitgaat, dat al die timers natuurlijk netjes bijgehouden worden. Dat is natuurlijk wel een probleem. Ik draai DNSSEC op mijn laptop
En er is een policy in huizen, Kolkman, dat als wij op de camping zitten, dan blijft de laptop thuis. Dan is er geen tijd voor internet. Dan is er tijd voor kinderen en zwemmen en weet ik veel wat. Boeken lezen, hè? Mooie romans. Of dat boek van Schneier wat dan nog steeds op de plank ligt. Dat idee. En ik ben nog altijd van plan om de luxe te genieten om een maand op vakantie te gaan. Dat gaat niet snel gebeuren, maar weet je, mijn vrouw zit in het onderwijs, die doet haar laptop gewoon zes weken dicht. Want die heeft haar laptop liever niet open, die pakt echt liever een boek. Kun je dit missen? Dus dat is inderdaad nog een probleem. Wat doe je als je devices hebt die meer dan 30 dagen offline zijn? Dat is geen onrealistisch idee dat heel vaak gebeurt. Waarin firmware updates plaatsvinden, zeg maar. Ja. Oh, ik herhaal het even. Bob beargumenteert dat het maakt allemaal niet zoveel uit, want hardware en firmware tegenwoordig heeft een levensduur van een half jaartje. En dan gooi je al die meuk weer weg en dan koop je wel wat nieuws. Ik denk dat er een hele grote lobby gaat ontstaan van de device mensen die zeggen van... kunnen jullie de route weer eens even rollen over? Want het gaat wat slecht met de zaken. Ja, nee, ik denk niet dat werkt. In een Nelnet, bij een Nelnet Labs zijn we daar buitengewoon mee bezig met dat probleem. En een van de dingen die wij doen is, we weten dat VeriSign heeft Ayana heeft de public key ook gepubliceerd in een formaat op hun HTTPS webserver. En als het zo is dat je weer online gaat en validatie failt, dan is er een methode om over HTTPS daarheen te gaan, dat is de sleutels daarvan zijn hard geconfigureerd en om hem dan toch nog daar weg te halen. Dat is natuurlijk wel een security issue, maar daar moet je afwegingen van maken. Security versus workability. Dit is overigens wel iets wat je natuurlijk gewoon in je enterprise kan gebruiken. Als je in de enterprise dingen hebt uitstaan die kijken naar de trust anchor van, zeg, Coca-Cola.com. Ja. Die nieuwe sleutel B, ja. Die gesigned met sleutel A. Ja, ja, ja. Dus als je die A nog hebt en je ziet dan dat er een nieuwe B is, is dan die signature er ook nog en kan je dan die B valideren op basis van je oude trust die eigenlijk al gerevoked was? Nee. Op het moment dat ding gerevoked is, wordt er niet meer mee gekeken. Kijk, in dit window, wanneer A en B alle twee door de zone owner wordt gepubliceerd, werkt het spelletje. Op het moment dat deze key gerevoked is, wordt er ook niet meer mee gesigned, want dan wisselt hij echt van identiteit. Vanaf dit moment zegt de zone owner, ik gebruik hem echt niet meer, ik gooi hem weg. En het probleem is natuurlijk dat deze overlap, die moet in ieder geval 30 dagen duren, want die hold-down timers moeten dat hebben. Die kan ook 60 dagen duren, kan ook een jaar duren, zo'n overlap, dat kan. Maar in die periode moet een device in ieder geval 30 dagen lang die key consistent twee keer hebben gezien. Als je dat kunt garanderen, dat de periode waarin die rollover duurt, dat alle devices een keer langs zijn gekomen, dan... Ik weet niet of ik je vraag beantwoord. Omdat het kan zijn dat A gecompromised is.
Dus iemand heeft, de Chinezen hebben aangefactureerd, zullen we zeggen. Laten we niet de Chinezen gebruiken, dat is flauw. Maar er is een state actor, of een grote anonymous. Ze hebben aangefactureerd en zijn nu bezig met een routing attack. Ja? En tijdens die routing attack introduceren ze key B, zodat als het op het moment dat de routing attack weer over is, of gemerkt wordt, of weet ik veel wat, dan hebben ze in ieder geval key B in al die trust anchors geconfigureerd. Dat is wat je niet wil. Dus je gaat ervan uit dat als er een key compromise is geweest, en de key compromise wordt op grote schaal geëxploit. Kijk, als het een niche is, dan is het sowieso heel erg moeilijk te vinden. Maar wordt grote schaal geëxploit, dan merk je dat in 30 dagen. In 30 dagen kun je op de New York Times voorpagina een hele advertentie zetten van ICANN, IANA. Sorry jongens, mea culpa, maar al die meuk moet je nu herconfigureren. De DNSSEC kun je niet meer vertrouwen. Foutje, sorry. De politieke narigheid die daarvan volgt is natuurlijk bijzonder groot. Laten we daar niet over speculeren, maar het idee is dat die 30 dagen, dat is de window waarin je dat soort dingen kunt ontdekken. En ook kunt herstellen. Want als in 30 dagen die routing attack wordt ontdekt en je zet de routing attack weer uit, zeg maar, dan kijkt de resolver weer naar de originele zone en ziet daar alleen A en niet die nieuwe key B die door de hackers is geïntroduceerd. En als key A daar alleen staat en key B niet meer, dan wordt die hier weggehaald en begint de hele timer weer opnieuw. Dus dit is niet absolute security. Het hangt af van een timer en van afwegingen van hoe lang is het waarschijnlijk dat een attack op dat systeem zo plaats zou vinden. Maar je hebt geen ander revoking mechanisme dan. Je hebt geen revoking mechanisme. Dus je zal zoiets moeten doen in combinatie met volledige transparantie. De enige mechanismes die je hebt. Als key A gerevoked wordt, kan het ook eerst als B gesigned met key A? En wordt dan die handtekening vervalsen of die wordt weggehaald. Vanaf dit moment gebruik je key A ook gewoon niet meer. B staat in zijn eentje, wordt alleen, en de key signing key, wordt de DNS key RRSet wordt alleen door key B getekend. Ja, dat klopt. Bart. Twee vragen. Als B opnieuw gegenereerd wordt, voor de route even is de vraag. Als B opnieuw gegenereerd wordt, moeten al die mensen dan het vliegtuig in? En wat gebeurt er dan? Moeten dan de DNS-keys opnieuw gesigned worden? Het antwoord op alle tweede vragen is ja. Dit gebeurt op die HSM waarvan ik net die foto liet zien. Iedereen zit weer in die kluis, haalt de pasjes eruit, wordt de procedure doorlopen om een nieuwe key te genereren. Zodra die twee sleutels er zijn, wordt de hele keyset, met die twee sleutels getekend. Ja? En dat is dus VeriSign komt weer binnen met een stapeltje zone signing keys die erin geschoven moet worden. En die worden allemaal getekend. Dus ja, dat gebeurt in zo'n procedure, in zo'n policy. Dan moet je nauwkeurig scripten. Als je dit in je organisatie doet, dit is eigenlijk veel relevanter voor die enterprise. In de enterprise waar je dit configureert. Overigens is de holddown timer een software parameter. Ik geloof niet dat die unbound configureerbaar is. Maar als het moet kun je in de software natuurlijk gewoon die parameter wat korter zetten. Als je dat in een enterprise wil deployen. Ja, bijvoorbeeld. Ja. Nou ja, dan moet je een source look. Nou, de vraag is natuurlijk, hoe doe je dit?
Ga je dit manueel doen? Nee. Hier heb je tools nodig. Oh, het is configureerbaar zelfs. De holdbound timer is configureerbaar in Unbound. Dankjewel, Willem. Goed, even wat hebben we nu geleerd? Als je key management doet, het is niet zomaar even een sleutel veranderen. Je moet rekening houden met de eigenschappen van de DNS. Je kunt dat manueel doen. Dan moet je heel zorgvuldig je notebookje bijhouden. Maar dat is een beetje wat verkrampt, zullen we maar zeggen. Nou, ga nu even koffie drinken. Ja.